Welkom bij het weekoverzicht van het kabinet van de vicepresident, aflevering 56. In deze uitzending, Cuba betuigt dank voor Surinaamse steun, president Santokki presenteert jaarrede, nieuwe wind waait langs de Oost-Westverbinding en Tipu blij met gerenoveerd kerkgebouw. De Cubaanse regering heeft namens het Cubaanse volk haar erkentenis uitgesproken voor de regering van Suriname. Ambassadeur Igor Ascubi González van Cuba heeft de dankbetuiging overgebracht tijdens een onderhoud met vicepresident Ronnie Brunswijk op maandag 27 september 2021 op zijn kabinet. Vicepresident Ronnie Brunswijk heeft beloofd deze waardering vanuit Cuba verder door te geleiden naar president Santokki. De president van de Republiek Suriname, Chandrika Prasad Santokki, heeft voldaan aan de grondwettelijke vereisten om jaarlijks uiterlijk op de eerste werkdag in oktober in een buitengewone vergadering van de Nationale Assemblée een uiteenzetting van het door de regering te voeren beleid te geven. De president sprak op vrijdag 1 oktober 2021 de jaarrede uit. Tijdens de presentatie van de plannen die de regering Santokki Brunswijk heeft uitgezet over het nieuwe dienstjaar 2022, benadrukte het staatshoofd dat deze regering ervoor zal zorgen dat zij een Suriname achterlaat dat in staat zal zijn elke komende crisis het hoofd te bieden. Het staatshoofd gaf aan dat deze regering niet voor de volgende verkiezing werkt, maar voor de volgende generatie Surinamers. Door de regering Santokki Brunswijk is het hernieuwde traject ingezet naar een economisch stabiele ontwikkeling. Deze Miami Giodi. Deze Miami Giodi. Deze Miami Giodi. Uteke Odi. Gambi Giodi. In het dorpje Moyebana aan de Oost-Westverbinding is er nu permanente elektriciteit. Vice-president Ronnie Brunswijk heeft in de avond van zaterdag 2 oktober 2021 de straatlamp in het dorp aangeschakeld. Moyebana staat bekend om de vele slachtoffers die zijn gevallen tijdens de Binnenlandse Oorlog in 1986. Voor kapitein André Anjentuna betekent het dat met de nusvoorzieningen twee punten uit het Moyebana-vonnis zijn gerealiseerd. Vice-president Brunswijk doneerde gereedschappen aan de dorpsbewoners om Moyebana te onderhouden. Water en elektrificatie zijn geen gunst, maar een verplichting van elke zittende regering. Ik ben blij dat Moyebana vandaag Meke achai wanyu wita in the dark kona skipasi en met name Moyebana. Ja? Alphonse Dorop, Moyebana, de taas skipasi fute kalbina wanyu wita wanyu toye. En meke omek boko break fast stroom diukisi aso. Me feliciteer uno. EBS,
Me feliciteer ik ook toe. Arrakeerde Santoki Brunswijk. Misschien me feliciteer ik ook toe. Kapitein Makrit voor Alphonse Dorp naar Alletas Majidea zo. Me feliciteer u. Me go op het tempo. Dat u baliwan gaan PC lafu. Dat u nakiwana. Dat u nakiwana. Papa ja die hoeveel het idee. Dat mooi wana. 2021. Wanneer u in de waaien zo. De regering en de energiebedrijven Suriname hebben de handen in het haar geslagen om elektriciteit te brengen. Kerkgangers van het inheemse dorp Tippo aan de boventappanahoni zijn in een hoera stemming. Mi breti mi doro jatide, mi gikrantangi, voor ontvang, gramande, alatra kapteins don, mi breti voor doro jatide. Zij hebben op vrijdag 24 september 2021 een kerkconferentie mogen houden in hun pas gerenoveerd kerkgebouw. Gelovigen zijn speciaal hiervoor afgereisd uit Brazilië, Guyana en Frans-Guyana. Suma kon kom op voor tratra kondre. Bijna 600 suma. Mi breti, alles maar kontide na conferentie na. Na tepu en dan dat die boom later dan de ugotaki dat ugotaki samoura fara. De vicepresident had eerder bouwmaterialen gedoneerd aan de kerk. De aanwezigen, waaronder de nieuwe gramang Jimmy Turumang, waren blij met de aanwezigheid van de VP. De bewindsman schonk wederom bouwmaterialen voor verdere renovatie van het kerkgebouw. En de Jozefzoon, die zijn diensten verleende aan het kabinet van de vicepresident, heeft zijn tijdelijke met het eeuwige verwisseld op zondag 3 oktober 2021. In leven was hij als adviseur van vicepresident Ronnie Brunswijk verbonden aan dienstkabinet. Langer dan 3 decennia heeft hij als adviseur gediend van de VP. Zijn wegvallen is daarom een smartelijk verlies. Vicepresident Ronnie Brunswijk condoleert namens zijn staf en personeel de nabestaanden. Dat was het voor deze aflevering van het weekoverzicht. We zijn er volgende week weer met aflevering 57. Een hele fijne werkweek toegewenst.